Het COA heeft wederom de ontruimingsdatum van de opvang aan de Winkelsteeg niet gehaald. Onacceptabel, vindt de burgemeester. De ruim 400 mensen die nog op de Winkelsteeg in Nijmegen verblijven, kunnen wederom niet tijdig overgeplaatst worden vanwege het gebrek aan andere plekken, laat het COA aan gemeente Nijmegen weten. Het college van burgemeester en wethouders zegt het niet nakomen van de afspraken en toezeggingen onacceptabel te vinden. Zo'n 1200 vluchtelingen verbleven maandenlang in de noodopvang in de Nijmeegse wijk Winkelsteeg. Per 1 mei moesten ze weg zijn omdat het kavel eigenlijk bedoeld is voor woningbouw. Het lukte het COA toen niet om alle bewoners over te plaatsen naar een andere locatie, waardoor gemeente Nijmegen bij hoge uitzondering het COA 2 weken extra tijd gaf. Nou, we waren best boos. Een week of 3 geleden kreeg ik door vanuit de leiding van Winkelsteeg, hè, want dat doen wij zelf als gemeente. Er zijn gemeentelijke mensen die daar in charge zijn. Die zeiden van, daar gaat hier niemand meer weg. Al de hele week niet. Nou, de tweede week ook niet. Toen zijn we uiteraard de bel gaan hangen van, dat kan niet. En dat is langzaam opgelopen. Nou, wij hebben geconcludeerd als gemeentebestuur, maximaal 200 mensen op dat grote terrein. Dan kunnen we wel al aan de slag gaan met de voorbereidende activiteiten. Hè. Je moet alles afbreken en dan vervolgens de grond gaan onderzoeken. Dat kan in 2 weken tijd, kun je dat wel goed combineren, omdat nog maar een hele kleine groep van maximaal 200 mensen gaat. Die 2 weken zijn inmiddels voorbij, maar het COA kan nog steeds niet de ruim 400 mensen die nog op de Winkelsteeg verblijven overplaatsen. Burgemeester Bruls was vandaag niet in de gelegenheid voor de camera te reageren, maar laat via een persbericht het volgende weten. De gemeente Nijmegen heeft zich altijd zeer proactief en positief opgesteld als het gaat om opvangen van vluchtelingen in nood, omdat ons gemeentebestuur het belangrijk vindt dat zij op humane wijze opgevangen worden. Wij hebben ons daarvoor als gemeente meer dan eens ingespannen. Wij beseffen dat het COA en het ministerie van Justitie en Veiligheid voor een ingewikkelde opgave staan. Maar wij vinden het onacceptabel dat harde afspraken steeds niet worden nagekomen. Daardoor komen wij noodgedwongen in de positie dat wij meermaals toezeggingen aan de inwoners van Nijmegen niet konden nakomen. Het COA wilde vandaag geen reactie geven op het nieuws. Het is nog onduidelijk hoe deze situatie opgelost gaat worden en wat het zal betekenen voor de 400 overgebleven bewoners in de noodopvang. Een scooterrijder is vanochtend om het leven gekomen bij een verkeersongeval bij Dreumel. Volgens de politie gaat het om een 18-jarige man uit de gemeente Westmaas en Waal. Het ongeluk gebeurde even voor 8 uur op de Van Heemstraweg, ter hoogte van de Lageweg. De scooterrijder kwam daar in botsing met een auto. Onderzoek moet uitwijzen hoe dat kon gebeuren. De politie heeft de weg afgezet en op de plek van het ongeval schermen geplaatst. Het vrachtschip dat begin deze maand bij de zandwindlocatie bij Deest brak en zonk, is boven water getakeld. Sinds maandag probeerden 3 drijvende hijskranen het schip boven water te halen. En dat is nu gelukt. Het schip leek in eerste instantie in 2 stukken gebroken, maar dat bleek toch al snel anders te liggen. Het schip is geknikt en bij het takelen zijn de delen weer tegen elkaar gekomen. Ze zorgen er nu voor dat het schip weer kan drijven. Het water en het zand worden eruit gehaald. Als het schip weer zelfstandig drijft, wordt het naar Kampen gesleept. Daar wacht waarschijnlijk de sloop. Momenteel wordt de laatste hand gelegd aan de nieuwe wijk, de Ecowijk in Ewijk. De 73 woningen staan slechts meters van elkaar en bestaan voor een groot deel uit hout en andere duurzame materialen. Raadslid Dave Preijers stelde dinsdagavond tijdens de raadsvergadering namens het CDA vragen aan het college over de brandveiligheid van de Ecowijk. Is er wel voldoende rekening gehouden met de brandveiligheid in de nieuwe wijk, vroeg Preijers. Ook wilde hij weten of er brandvertragende materialen zijn gebruikt bij de bouw. Wethouder Versluis geeft desgevraagd toe dat de gemeente Beuningen geen beleid heeft om te voorkomen dat er te dicht op elkaar wordt gebouwd. Naar verwachting zal deze wetgeving er in de toekomst wel komen, naar aanleiding van dit project. De Mariakapel in Groesbeek bij de Cosmas en Damianuskerk moeten worden gerestaureerd. Ook een Mariabeeld kan wel een opknapbeurt gebruiken. Omdat de kapel dit zelf niet bekostigd krijgt, is er een crowdfunding opgezet. Maandagochtend ging de actie van start. Doneer nu. Nou, pat. Ricky Straatman is jarenlang koster geweest in de Groesbeekse kerk. En nu is ze de drijvende veer achter de crowdfundingactie. Voor Ricky is Maria en de naastgelegen Mariakapel altijd al belangrijk geweest.
Ik heb iets met Maria. Ik ben een Maria vereerster en ik heb dus die kapel. Die heb ik helemaal mezelf ingericht en alles gemaakt. Dus die was echt een heel belangrijk punt voor mij. De Maria-kapel is aan renovatie toe. En er moet veel gebeuren. Er is zoveel geverfd al in deze kapel dat er alle verf af moet. De stuklaag moet vernieuwd worden en daarna geschilderd worden of gesausd worden. De deur moet geschilderd worden. En ook het Maria-icoon wordt vervangen voor een nieuw beeld. En ons nieuwe Maria-beeld, wat we van het bisdom Den Bosch hebben gekregen uit een kerk in Tilburg, dat wordt in plaats van het icoon geplaatst. En die willen we ook in het licht zetten. Dus Ricky was gehecht aan het oude Maria-icoon. Dus ze moest even wennen aan het nieuwe beeld. Maar het valt goed in de smaak. Ik heb de icoon altijd heel erg mooi gevonden. Dus ja, we hadden een Maria in de kerk en net was de oude pastoor zei. En dat vond ik eigenlijk ook wel. Maar hun hebben tegenwoordig een nieuw bestuur en een nieuwe pastoor. Dus ik vind het een heel mooi beeld wat er nu komt. Dan moet ik ook zeggen, een heel mooie slanke Maria. Nee, ik vind het heel mooi. Om dit allemaal te kunnen bekostigen is er een crowdfundingsactie gestart. Ja, ik ben blij. Het moet inderdaad opgeknapt, dat ziet iedereen. En dus ik vind het goed. Ja, het hoefde van mij niet, maar ja, ze willen dat graag. En ik vind het ook wel mooi, de mensen weten allemaal wie ik ben, want Ricky kent iedereen. Dus dat is wel mooi. Het treinverkeer tussen Os en Nijmegen komt komende zomer waarschijnlijk voor langere tijd stil te liggen. Reden is de Dassenburcht in het talud bij Ravenstein, die dan door ProRail zorgvuldig verwijderd zal worden. Het is de bedoeling dat de Dassen verhuizen naar een nabijgelegen, nog aan te leggen kunstburcht. Eind januari maakte ProRail bekend dat in het spoortalud bij Ravenstein een Dassenburcht was aangetroffen. Uit veiligheidsoverwegingen rijden treinen er sindsdien maximaal 40 km per uur. De John S. Thompsonbrug bij Neder-Asselt wordt volgende week gedurende 3 avonden en nachten volledig afgesloten voor verkeer. Dit is nodig omdat er onderzoek moet worden verricht naar scheuren in het stalen wegdek. De afsluiting begint op dinsdag 21 mei. Van 8 uur 's avonds tot 5 uur de volgende ochtend gaat de brug voor het eerst dicht. Er mag dan geen verkeer overheen rijden met uitzondering van hulpdiensten. Overdag is de brug wel gewoon toegankelijk. En op de socials laat Extinction Rebellion Nijmegen weten dat zij dinsdagavond het tankstation aan de A73 bij Lindeholt hebben geblokkeerd. Het Totalstation werd met een groot spandoek afgezet omdat de groep wil dat het bedrijf stopt met de aanleg van een pijplijn van meer dan 1400 kilometer door Oeganda en Tanzania. Na 9 uur 's avonds is de groep weer vertrokken. Sinds 1857 is de Zuidmolen een begrip in Groesbeek. De molen kent een rijke geschiedenis en wordt tot op de dag van vandaag nog werkende gehouden. Dit zou Stichting Zuidmolen niet kunnen doen zonder de hulp van vele vrijwilligers. Om de molen draaiende te houden kunnen mensen nu vriend worden van de stichting door middel van een donatie. De laatste tijd is Stichting Zuidmolen druk bezig met de trappen van de molen te verbeteren en beveiligen in verband met de veiligheid van de molenaars. Vrijwilligers houden de molen werkende en zijn dus essentieel. Het werven van vrijwilligers gebeurt bij onder andere de Gelderse Molendagen en mond-op-mond reclame. We hebben verschillende sponsors al benaderd, maar vooral huis aan huis flyers rond te brengen. En mensen kunnen dan vrienden van de molen worden. En die actie loopt heel goed. Die loopt nu een paar weken en we zijn er dik tevreden over. De actie loopt zo goed dat de Zuidmolen inmiddels zo'n 500 vrijwilligers heeft. Mensen kunnen door vriend te worden van Stichting Zuidmolen ook financieel een steentje bijdragen. Een eenmalige of terugkerende bijdrage zorgt ervoor dat de jaarlijkse onderhoudskosten van de Zuidmolen bekostigd kunnen blijven. De mensen kunnen uiteraard doneren. Dat gaat van 10 euro tot 250 euro of zelfs meer. Dan mogen de mensen zelf kiezen. De onderhoudskosten zouden zo rond de 6 ton zitten als alles door een aannemer gedaan zou worden. Doordat Stichting Zuidmolen zelf veel onderhoud verricht, kunnen ze deze kosten relatief laag houden en kan de molen met de rijke geschiedenis blijven bestaan. Mijn overgrootopa heeft die 1894 dus gekocht. Hij was molenmaker, maar zoals het reizen in het land beu als molenmaker. En die wou een standplaats hebben en heeft hier de molen gekocht. Daarna heeft mijn opa het overgenomen. De molen is ook heel belangrijk in de oorlog geweest. Boven in de kap van de Zuidmolen hebben Canadese geallieerden gezeten die tot aan Emmerich konden kijken vanuit de molen naar de Duitse troepen. In 2005 is de Zuidmolen een oorlogsmonument geworden. Het beroep van molenaar is minder bekend dan vroeger, maar nog steeds kun je een opleiding tot molenaar volgen.
van 1,5 jaar tot 2 jaar. Het is vooral de praktijk, het doen. Telkens de handelingen, want je zet zo'n molen, is 8000 kilo, 2000 kilo per week zet je even aan. Dus het is erg een gevaarlijk instrument. En alles draait rond, dus je moet wel goed nadenken wat je doet. En je moet natuurlijk veel van het weer kennen, dat is weer theorie. Het broedseizoen van vogels is in volle gang. Zo ook in Nijmegen op de toren van de Stevenskerk. Hier heeft een paar slechtvalken een nest met 4 eieren. De torenwachter heeft het broeden goed in de gaten gehouden. En na weken wachten was het dan eindelijk zover. Het eerste slechtvalkje is geboren. Momenteel zijn 1 of 2 eieren van de 4 uitgekomen. De geboorte is best bijzonder. Het is namelijk voor het eerst dat een slechtvalk wordt grootgebracht op de Stevenstoren. Al een aantal jaren zitten er slechtvalken op de toren, maar nog nooit is het de valken gelukt om de eieren uit te broeden. Het is bijzonder. Het is sowieso een ik zal niet zeggen een zeldzame vogel, maar het is wel een beschermde vogel. En er zijn momenteel niet zo heel veel plaatsen waar ze nestkasten kunnen maken. En dus voor ons is dit wel een hele bijzondere gelegenheid, ja. Ja, en ze hebben wel een mooie plek uitgekozen natuurlijk. Ik zal het over hebben. Kijk, daar vliegt hij. Oh, daar vliegt hij. Kijk. Nou, dan zie je hoe bijzonder het is dat je hierboven staat te praten over slechtvalken en je ziet hem rustig voorbij komen vliegen. De slechtvalk is een beschermde diersoort en daarom houdt de vogelbescherming het nest goed in de gaten. Het is belangrijk dat de valken niet gestoord worden. In de top, daar willen we altijd de vlag uithangen bij bijzondere gelegenheden. Denk aan Koningsdag, bij Bevrijdingsdag en dergelijke. Maar op het moment dat we weten dat die slechtvalken daar zitten te nestelen, dan gaan we geniet vlaggen. Want dan willen we dat broeden willen we absoluut niet verstoren. Dat zijn hele bijzondere gelegenheden, dus dat willen we ook niet doen. We krijgen daar klachten over van mensen vinden van waarom wordt er niet gevlacht. Nou, dan proberen we uit te leggen dat de reden is, onder andere in dit geval, dat ze boven zitten te nestelen en dat we dat niet willen verstoren. Wel probeert Peter samen met de vogelbescherming beelden te maken van de slechtvalken om het grootbrengen van de jongen vast te leggen. Ja, we hebben daar een wildcamera geplaatst en dat betekent dat we zo om de 2 weken heel voorzichtig eventjes onder begeleiding van iemand van de vogelbescherming gaan we even boven kijken, heel stiekem eventjes door een gaatje kijken en is het veilig, dan gaan we dat schijfje van die camera verwisselen. Is het niet veilig, klepje dicht en dan verstoren we ze verder niet. Peter is nog op zoek naar namen voor het kerstverse gezin. We moeten nog eventjes wachten hoeveel kuikentjes er geboren worden. Dus we gaan uit van maximaal 4 jonkies. Dus we willen 4 meisjesnamen en 4 jongensnamen hebben. Zodat we elke combinatie kunnen doen. De beloofde buien zijn inmiddels gevallen en daarmee is de meeste hitte ook de regio uit. Vanavond en vannacht kunnen we nog enkele kleine buien verwachten, maar tussendoor is het vaak droog. Morgen daarentegen belooft een erg natte dag te worden. Zowel in de ochtend als in de loop van de middag krijgen we met een stevig regengebied te maken. Waar bij tijden ook veel water uit kan vallen. Het wordt niet warmer dan zo'n 19 graden. De dagen erna blijft de kans op buien aanwezig, maar is ook geregeld ruimte voor wat zon. De temperatuur blijft zo rond de 20 graden schommelen. Tot zover het RN7 Regio Nieuws van woensdag 15 mei. Kijk voor het laatste nieuws altijd op onze website rn7.nl of in de RN7 app. Wist je dat je onze redactie ook heel simpel een appje kunt sturen? Kijk voor het telefoonnummer op rn7.nl. Morgen zijn we weer terug, dus graag tot dan.